de Maitietszwalker zwalkje wij in 6 afleveringen door de Frieske Maitietsnatuur. En dat doen we net alleen, maar met beheerders en orenmeesten die het haar thuis vielen in die natuur. Welkom bij de 4e aflevering van de Maitietszwalker in Nationaal Park Lauwersmeer. Op een grens van Grijnsloon en Friesland, maar we beginnen aan de Frieske kant bij een explosie van Maitietsactiviteiten. Bobbenwetter, maar ik daaronder. Nou ja, de bibben dan, midden in de Lauwersmeer, er is prachtig waar bij. Sinds een jaar een beetje terug het gebied Hinnekitsen. En het is een oude zee-eremijs, die er redelijk let nog dichtmaken is. Kerst dat in het landschap nog wat waarom zien? Ja, zeker. Vanaf nulniveau is het altijd wat lastig. Ja, het is hartstikke plat natuurlijk, hè. Dus dat is het. Veel ondiepe drasgebieden en dergelijke. Maar zeker als je een beetje de lucht in gaat, dan zie je overal nog aan de patronen eigenlijk van al die slenken dat het een maritieme oorsprong heeft. Die sliefjelden en zonneplaten die binnen vanzelfs net meer, maar daar hebben we wel wat oren naartoe van we rondkregen. Ook soort van natuur in het ijs. Nou ja, kijk, het zout is feitelijk verdwenen. Hè. Wat er gebeurde toen ze het afgesloten hebben, alle zoute bodemleven, dat stierf af. Hè. We zouden dat tegenwoordig een ecologische ramp noemen, denk ik. Hè. Dat ging helemaal niet goed toen. Maar wat de natuur doet, die begint gewoon overnieuw. En begint eerst met pioniersoorten en langzamerhand steeds algemenere soorten. En zo is dit gebied er eigenlijk gekomen met water, slikken en ondiep water, met rietvelden, met ruigtes, met wat diepe water en met die bosgebieden. Voor een deel aangeplant, maar voor een groot deel ook gewoon spontaan ontstaan. En zo krijg je een heel gevarieerd landschap. In die kleine 6000 hectare die het natuurgebied groot is. De hele Lauwersmeergebied is 9000 hectare met 6000 hectare natuurgebied. En dat is voor Nederlandse begrippen ontzettend belangrijk. Want dat soort gebieden van dat soort omvang, aaneengesloten natuurgebieden van dat soort omvang, hebben we eigenlijk nauwelijks. En hier op de grens van Groningen en Friesland ligt dan zo'n gebied wel. Met heel veel bereikbaar voedsel van heel veel soorten. En vooral, en dat is heel belangrijk voor heel veel vogels, rust. En dan rust vanuit de beleving van die vogels. Niet vanuit beleving, er is ook genoeg rust vanuit beleving van mensen. Maar het gaat juist voor rustgebieden voor die vogels. En dat is zeldzaam. Als het door vogels gaat, daar krijgt misschien nog wel de meeste invloed van de zee in Waromsje. Nog een soorten hier binnen. We hier verderop hebben een plasdrasgebied, begreep ik hier bij Ezemerkeeg. Ja. Zullen we het even zien? Ja, zeker. Dus het gebied is net vorig jaar op hoge waterpeil gekomen. En dat heeft direct zijn effect. Ja, er scharrelt hier van alles om qua vogels, maar net alleen de vogels, maar ook mensen die er naar zien en die ze op foto's zetten. Waarom ben je zo vol van die mensen? Ja, nou, kijk, dit gebied is natuurlijk, heeft een reputatie bij vogels. Er zijn enorm veel vogels, grote groep van vogels. En het is een vogelparadijs op vroegere zeebodem. Maar ook bij vogelfotografen en vogelspotters. En heeft het echt internationaal een goede naam. Er komen mensen uit heel Europa hier naartoe om vogels te zien. En dan zien ze dit toch echt als een gebied. In de Rij, de Camargue, Baie de Somme, Grevelingen en ook de Ezemerkeeg hier. Een mooi stukje Friesland. We hebben verleden jaar dit gebied hetzelfde waterpeil gegeven als het gebied aan de overkant. En dus het is een heel stuk natter geworden. En daar reageert dan die vegetatie ook direct op. En dat soort nieuwe omstandigheden, dat trekt eigenlijk altijd wel steltkluten aan. En die zitten dan een jaar of wat. En dan uiteindelijk, dan wordt het weer te gewoon. En dan zoeken ze weer een andere plek op. Maar het zijn echt wel pioniersoorten. Brieren, Erik? Dat verwacht ik wel. Dat verwacht ik wel, ja.
Als er op het wetter even net zoveel te beleven is, dan zie je in de ruiten van alles. Ja. We zien een rijtjongen die zocht de super op. Ja, op een of andere manier wil ze graag hun territorium even afbaken, zeg maar. Dus dan komen ze een boom in zo'n rietstengel zitten en dan luidkeels en duidelijk maken dat het hun territorium is. Wij zuigen de vogels en zij zuigen keihard weer om. Ja, precies, ja. Jaap, we hebben hier een echt wetterballet. Al hier paaiende visken, liep het mij. Wat is hier aan de hand? Ja, die karpers die zoeken die ondieptes op. En hier zo tussen die vegetatie in het ondiepe stukje, daar proberen die mannetjes, die vrouwtjes zover te krijgen dat ze kuis schieten en dan te bevruchten. Ja, van jongs af aan gingen we eigenlijk altijd al op pad. Ik woonde in Zaandam, aan de oostzijde kant. Veel water met een roeibootje. En mijn moeder wist het een en ander van watervogels en weidevogels. Dus dat leerden we eigenlijk al van jongs af aan. Ik doe van alles en nog wat een beetje. Ik ben begonnen als gastvrouw op Lauwershoog. Gewoon om mensen te leren kennen. En ik mag gewoon graag praten en mensen ontvangen. Dus koffie zetten, wat vertellen over de natuur. Hun wijzen naar de mooie gebieden. En al gauw merkten ze daar dat ik ook wel wat van planten en vogels weet. Dus excursies, en dan vind ik het eigenlijk het mooiste om excursies te doen van allerlei. Dus wat je tegenkomt. Plantjes, vogels, dieren. Dus niet alleen vogelexcursies, maar gewoon excursie allerlei. Goedemorgen. Ik denk dat het meeste opvalt, dat heb je vooral in coronatijd gemerkt, de rust. Echt de stilte en daarin de vogels die dan ineens zingen of een geluid wat je hoort. Dat is wat mensen, die beleving van de weidsheid en de rust. Ik denk dat dit natuurgebied geeft. Overal is het zo druk en hier, je hoort bijna geen auto. Als je wandelt, dan hoor je eigenlijk alleen, je hoort geen mensen, je ziet nauwelijks mensen. Ik denk dat voornamelijk het punt is om gewoon met elkaar te praten en te kijken en te genieten van rust. En voor zie je ook 3 oeverlopertjes. Ja, dat is een stukje water. Ja, we zien hier iets onder bij de groen, maar waar ben we nou? Dit is noordkant van het Ballasplaatbos. In Grijns. Ja. Het Lauwersmeergebied ligt precies op de helft van 2 provincies, Groningen en Friesland. En we zitten naar bijen, begreep ik, of wat dat het in het zon ontwacht. Ja, we willen even kijken of we hier wat zandbijen kunnen vinden. Dat leeft hier ook allemaal. En mensen gaan er makkelijk aan voorbij. Ja, maar ik zeg hem, maar ik zie daar een gatje in de graaf wat in. Ja, die gaat naar binnen, zie je dat? Dat is een zandbij die. En dat zijn solitaire bijen, zoals het dan heet. Mensen hebben vaak het idee bij bijen, denken ze aan honingbijen. Hè? Een heel volk in zo'n kast of in zo'n bijenkorf, maar dit zijn eenlingen feitelijk. Asociaal. Ja. En die graven een gangetje. Deze heeft ook zo'n handje beneden. Zie je die pootjes aan de achterkant een beetje geel zijn? Ja. Dat is stuifmeel, dat hebben ze verzameld. En dan brengt ze dat, nou dus een vrouwtje, brengt ze dat het gangetje in. En op een bepaald moment aan het eind schuift ze dat een kamertje vol van stuifmeel. En op een zeker moment als dat genoeg is, dan legt ze er een eitje op. En dan maakt ze een wandje en dan weer een nieuw kamertje, weer vol met stuifmeel enzovoort. En dan is dat een voedselvoorraad voor die larfjes die uit die eieren komen. Zie ik nog wat, iets maar een reden achterkant? Ja, ik denk dat dat een wesp is, een graafwesp is. En er zijn nogal wel verschillende soorten. Alleen die zandbijen, enig idee hoeveel of niet alleen zandbijen, maar ook wilde bijen in het algemeen, hoeveel soorten wilde bijen er in Nederland voorkomen? Honderden? Ja, 360 ruim. Cool. Dus dat zijn verschillende soorten wilde bijen. En een groot deel daarvan is met uitsterven bedreigd, dus het gaat helemaal niet zo goed mee. Dus wel goed om ze nu dan ook eens een keer naar beneden te kijken.
En dit wie de Meitids-Zwalker van deze week. Hoe 2 weken ben we er weer in het Mandenveld en de Bakkenfinsterduin.